CGTC mokt met bekende Grunnigers. Een programma over de Grunnige tol. Dit is Grunnigers voor Grunnigers. Vandaag ben te gast componist, zanger en multi-instrumentalist Arnold Veetman. En schrijver, dichteres Fieke Vosma. Fieke van die gedichten ben wel eens liedjes mokt, maar heeft u wel eens een liedtekst geschreven om door een nummer van te maken, dus voor een muziekstuk? Ja, heb ik geprobeerd. Maar ik heb nooit een heel groot muzikaal gehoor. Dus daarom is het wel voor mij wat moeilijker om echt rechtstreeks echt voor muziek te schrijven. Maar Wat is door zo stoer aan? Ja, ik heb nooit echt verstand van klanken. En ik hoor gewoon melodieën in mijn hoofd. Ik denk dat Arnold wel melodieën in zijn hoofd hoort als hij een tekst schreef. En ik nooit. Ja, dat heb ik wel, ja. Maar dat, ja. Tekst is toch wat anders als muziek. Maar kan zonder muzikale kennis hij geen liedtekst schrijven, hè? Nou ja, ik ken wel een gedicht schrijven. Dat is net als machines, dat is door Swinder op muziek zet. Daar horen door direct een melodie bij. Ik heb het geschreven zonder melodie in mijn hoofd. Maar ja, gelukkig hun zij dat wel. En hem zij door meer verstand van als ik. Dus dan kan het alsnog een mooi liedje worden. En dan vind ik het heel leuk. Als ik dan zelf dat gedicht nog eens voordroog, dan hoor ik eigenlijk hun melodie wel een beetje erbij. Dan wordt het ook vanzelf een liedje. Ja, dat is ook zo. Ja, als een ander er midden aan haal gooit. Machines. Containers stonden in baan, mijn combine reed in de weer en we kijken naar zijn piep, 8 ton water waarin eenmaal uitspaart. Stroophazen begun als combine aan het heen is. Stroopak van 500 kilo trek gewoon mens op woons. In de weer gewoon machines. Machines van in de weer tot middernacht. En we kijken naar zwaailampen. Laatste polderlicht is van mijn bruid. Trekkers, zuiden, kultie met licht van koplampen liep goed, tot ze het laat spiernokend omplauwen. Containers stonden in baren, mijn combine riet in het veer. En wie kijken naar zijn piep. En 8 ton weide wordt in eenmaal uitspijt. Stroophuizen begint, als combine aan en het is. Strooppak van 500 kilo. Oh, trek geen mensen woord. In de weer gewoon machines gewoon in het weer tot middernacht. In de weer gewoon machines gewoon in de weer tot middernacht. En dat herhouden ze dan. Nou, bij mij is het dan maar Eenmaal, ja. Ja, nou ja, zo simpel is dat. Gewoon in het weer tot middernacht. Arnold, Ja. doe eens me 3 nummers opstuurs. Kun je over een van die nummers wat vertellen? Ja, dat is nummer. Het is nooit licht genoeg. Dan ga je over Ludij wel eens op meditatiecursus gewoon in Portugal, Griekenland, weet ik veel. En dan geven ze dan een halve bult geld door een hoes. En dan komen ze weer om en dan ben ze eigenlijk nog nooit verlicht. Dan hebben ze dat geval wel gehad, maar ze ben nog nooit verlicht. En soms kreeg ik wat gekloogd erover, van dat soort lui. En doorover ga je dat liedje eigenlijk.
en ben weer oud. En ik zei nooit meer in gedachten door de nacht, dat de sterren nog op mij wachten. Maar het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg, maar dat geeft niks. Als du maar bij deze blijft. Op de zee van de liefde best alleenig duurste gewoon. Een vertrouwen en zelfs zonder zicht te voeren door die eigen die zich gaat. Maar het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg, maar dat geeft niks. Als du maar bij jezelf blijft. Ben gaat voort in voorbijgaan. Liga's drift zijn grip verluist. Troon glien weer om Noorzeetouw, om te verdwonen in zichzelf. Nee, het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg. Het is nooit licht genoeg, maar dat geeft niks. Als du maar bij jezelf blijft. Dus het is eigenlijk een beetje cynisch. Ja, het is hartstikke cynisch bedaald, ja. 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 Er komt dan wat poëtisch komt het erop, maar ik bedaal het cynisch. Ja. En is dat dan voor die mensen waar het over gaat? Want dat gaat natuurlijk over bepaalde personen. Ja, maar ik ga geen naam nemen. Nee. Maar het gaat zeker over een persoon, ja. Nee, maar mijn vraag is eigenlijk, dat kist doen, maar die luisteren misschien ook wel naar die muziek. Nog een keer? Du kist die mensen, Ja. die luisteren misschien ook wel naar die muziek. Ja, misschien wel, ja. Waarschijnlijk wel. Maar dan Volgens mij hebben ze dat ook al wel gehoord. Oh, sorry, wat zegt u? Nee, maar dan hebben ze dat ook wel gehoord, ja. Ja, dat hebben ze zeker wel gehoord. Ja. Ik heb er ook wel reacties op gehad. Oh, wel. Ja, een beetje lacherig zo. Nou, maar... Fieke, wist u nog een gedicht verderop? Ja. Nou, ik heb wat nice ben ik aan het proberen. Ik heb een dochter van 3 en ik ben nou bezig met wat peutergedichten. Dus in het Grunners. Want nou ja, ik ben stop met de columns bij RTV Noord en dan vind ik het wel leuk om toch wat in het Grunners te blijven down. En dat moet toch al bij, want ik ben ook weer met een roman bezig natuurlijk. Dus maar ik vond dit wel leuk om te down. Maar ja, dat terzijde. Knipt ze maar uit. Ja, nee, vertel wel. Dit is het gedicht. Het gaat over
verstoppertje spelen van knuffels biedt ontbijt. 1, 2, 5, ik kom. De olifant zit verstopt achter het pak hogelslag. Flamingo zuikt en zuikt. Waar bist denn? Hier. Waar dan? Hier. Slurf stektoet. Oren bindt te bruid op kop. Vonden, zegt Flamingo. Mooi, ja. Ja, leuk. En wat is dat bewijs? Nou, ik probeer, net als met mijn columns eigenlijk, probeer ik wat herkenbaars te maken en dat ten breder te trekken. Want ja, ik denk dat heel veel peuters, als die bij verstoppertjes speelden, altijd hier en heel makkelijk te vinden ben. Ja. Nou, ik vond het wel leuk om met de knuffels dat te doen. En Ik kreeg er tenminste ook een gelijk beeld bij, dus dat is altijd goud. dat is precies de bedoeling. Ja. Met een beeld, een herkenbaar beeld weer krijgen. En Ja. leuk. Ja. Arnold, du hast 8 jaar de liefde is ook opgestuurd. Ja. En ik vind dat zelf een ontzettend mooi stuk. Maar zit er ook iets achter of is dat gewoon zomaar over de liefde? Nee, dat heeft wel te maken met de periode waar ik daar in zat. En daar heb ik het toevallig dan ook met Jan Siebel over gehad. En Jan Siebel heeft door dus de tekst opgeschreven. Deze tekst is van Jan Siebel. En misschien wist u dat ik 2 jaar geleden is mijn ex is bij mij vastgegaan. En door gaat de tekst eigenlijk zo. Dus dat spreekt eigenlijk vanzelf. Ja. Ach joh, de liefde. Ik verstoor in Pinel nooit. Ik vouw me dom. Dus ik tuutje vluit weer om. Want ik weet wist. Daar sto ooit wies doorom lacht heest. Ach joh, de liefde. Op zo'n dik woord heb ik soms geen greep en doe kikst. Hellig, nu trekt zijn bekje aan zijn greep en ik fluit gezellig. Op dat stoel wies doorom lacht toe. Het gesprek wordt smatig, nog eens kleur en ik ben geluid. En doe, zegst, haarmatig, ach stop theater, 100 kruid en ga je verdien. Op dat stoel wies doorom lacht doe.
Tot zover eerst. Er is vanzelf nog veel meer, dus tot een aan de mol.